Guten Morgen, ich begrüße ihn in dem Namen des Herrn Jesus. Der Titel von meiner Botschaft von diesem Morgen ist Zum Deenst Beroopen. Ich habe mal gedacht, wo wir dort erst, dass so viele Christen nicht erfüllt sind in ihr Leben, dass sie nicht wirklich mutig und froh sind in ihr Leben. Vielleicht befinden sie in den Zustand. Und ich will für die Botschaft von diesem Morgen wird uns helfen zu verstehen, was unser Konsens dafür. Wo wir nicht wirklich erfüllt fühlen in unserem Leben. Wir checken vielleicht nach anderen und sagen, oh, die haben so eine Gaven und die dienen mit ihren Gaven und die sind so mutig und die haben das Schein. Ich wünsche, ich hätte auch so stehen. Ich wünsche, ich könnte auch so stehen. Mag Gott uns wiesen von diesem Morgen, was die Ursache dafür ist, sodass wir alle können erfüllt sind, indem dass wir dort tun, wo Gott uns berufen hat. Das Thema jetzt all mit dir zu offenbaren, dass wir sind berufen zum Dienen. Den Vers, was der angegeben hat, 1. Petrus 4, Vers 2, sagt er, so dass je eine ewige Lebenszeit, das meint von hier bis eng, wo lang wir das muss sein, dass je eine ewige Lebenszeit nicht nur eine menschliche Leidenschaften leben, aber so als Gott das will. Dass wir das ewige Part von uns leben, nicht nur ans Fleisch nur leben, nicht nur unsere fleischliche Natur das will, nicht so uns aller Mensch das will, aber so Gott das will. Sagt er, das ist sein Ziel für uns, dass wir würden so leben, als Gott das will. Wenn wir so leben, als Gott das will, dann sind wir wirklich erfüllt. Wenn ihr lesen von Jesus sein Leben in Johannes Kapitel 17, er sagt, Vater, ich habe die Arbeit vor dir gemerkt, was du mir hast gegeben zu tun. Der ist die ganze Zeit, was er hier ab ihr, was wir in den Evangeliums beschrieben fingen, immer weiter fingen, wie dass Jesus sagt, ich tue nicht dort, was ich will. Ich tue nicht mein eigenes will. Ich bin nicht gekommen, mein eigenes Werk zu tun. Ich bin nicht gekommen, bedient zu sein. Ich bin gekommen, zu dienen, und mein Leben zu geben, und mein Vater sein Willen zu tun. Sagt er, dort ist mein Brot. Dort ist, was mich erfüllen wird. Das ist, was mir Mut und Kraft gibt, was mir Erfüllung bringt, mein Vater sein Willen zu tun. Er sagt, Vater, ich habe deinen Namen verherrlicht hier auf Erde. Sie haben wir mutig, haben wir erfüllt, und er kann mit ganz vollem Vertrauen auf ein von seinem Leben hier sein, Vater, die Arbeit, was du mir gegeben hast, die habe ich vor dich gemacht. Weil du erst das nicht im Leben, was mir Erfüllung bringen wird, als zu weiten, dass wir tun, was Gott uns zu berufen hat. Wir haben im Beispiel, die Beschreibung von Christus sein Leben in Philipper Kapitel 2, und du sagt uns, gibt uns ein Bild von seinem Leben. Und was ihr dit als der Anfang, wenn wir wirklich erfüllt sind in uns Leben, dann müssen wir diesen Beispiel nur gehen. Philipper Kapitel 2, wir fangen an von Vers 4. Philipper Kapitel 2, 4, der ich auch. Und das geht ganz gegen unsere menschliche Natur. Philipper 2, fangen an von Vers 4, sagt er, ihr sollen nicht bloß nur dort checken, was uns selbst interessiert, aber auch nur dort, was den Nächsten interessiert. Seht einander so gesonnen, als Christus Jesus selbst wir. Jesus wir von seiner Natur her Gott. Aber dort sah er nicht so an, als er dort mit Gewalt festhalten muss. Er trug sich dort, so als Gott sein, uit,
nahm eine Gestalt an als een Knecht und war dadurch so als wie Menschen geboren als een Mensch. Demütig, mürkheisig, gering und ward gehorsam bei dem Tod, bei dem Tod am Kreuz. Der erste Stap von Erfüllung kriegen in ons Leben, ist nicht nur dort sehen, was uns aller Mensch, was uns Fleisch nur verlangen hat. Wir sind immer wahr in der Welt, Menschen, die nur dort sehen, was ihr Fleisch nur verlangt, was ihr alle Natur jankert, die sind nie nicht erfüllt. Die gehen von einem Ding naar het andere, naar het andere, naar het andere. Die kijken meer, die kriegen meer, die doen meer, die zekenen meer. En die zijn niet erfüllt. Die vinden niet dort, wat ihnen Tevredenheit bringt, wat ihnen wirklich froh macht. Es sagt hier dort, dass Jesus Gott selbst wird. Er sagt dort nicht ohne something, was er muss vasthouden, um erfüllt zu sein. Nee, er sagt, dass hij leidt dat los, hij trok zich dort uit. Zoals Gott zijn. Dan nam hij Menschengestalt aan, werd zo geboren, ganz gering, zoals de geringste van de mensen. Want sommige die vrouwen dat, wo bist du geboren? Waar valt je er? Is dat een plaats wat du nog hier ooit zijn is? Oh, ik zie in Engeland geboren. In de stad Londen. Du in den Palace, waar de koning is. Wer van ons moet zijn antwoord geven? De meeste van ons vallen het vielleicht nooit gering, wanneer sommigen ons vraagt, wo wir geboren sind. En Bosch en de hingerste Ark in Belize. In Mexico. Wo immer. Weet je, als de Wesen, niet die Domkap, de Wesen van Morgenland kwamen. En gedanken, zij hadden een stieren gezien. En zij dachten op Verzecher, een palace, en een Hauptstadt, in Jeruzalem. En ze gingen naar een koning Herodes en vroegen, hoe is hij? We hebben een stieren gezien, wie weet dat geboren, hoe is hij? Wie niet door. Hij had zich gewählt. Kijk zoals du en ik. Een plaats wat niks zeggen aangezien wordt. Weet je, waar Bethlehem met bekend werd? Dat we een plaats van de schub hadden. Dat we een plaats van schub. Dat we zo buitenkant Hauptstadt, vielleicht about 5 Kilometer Süden von Jerusalem. Dit wie vielleicht een plaats waar Feier en Schub so abgefeit, den kann ich te forderen. Dit wie so buitenkant. Dit wie sehr geringer Platz. Jesus, Gott, wählt sich, durch geboren zu werden. Nicht ein höherer Platz. Nicht ein Platz, wo du, von du bist du? Nicht von Sohn. Und dann hat Gott sich gewählt, dass er wird abwachsen in eine kleine Ranch, Nazareth. Nicht wie in einer Stadt, in einer Ranch, wo Gleichsäger auch nicht sein wird. Als jemand, Nathanael, zei dat dit weer de Messias, Jezus van Nazareth. Nazareth? Kan er hier zo gauw van komen? Zo'n reputation had Nazareth. God wählt zich in den plaats, wo zijn zin abwassen. Hij zegt dat hij nam dat wat hij had, en trok zich dat uit met goddelijk zijn.
en nam Menschengestalt an en hij demütigt sich en kwam als een knecht, als een diener. En hij ging toen met derg, hij ging niet langer een derg en op eenmaal zei, oké, ik heb zoiets over wieder nicht. Dit is genoeg. Er wird nicht eine stehen, wo hij zegt, dit is te gering, dit is te leeg. Even indem dat hij sterven deed, starf hij tussen Mörder. Of wie leggen dat, wanneer we die nodig lezen dan, want sommigen gestorven is, thuis met zijn familie ram en vreden gestorven. Dat lezen we niet van Jezus. Nee, hij starf. En in plaats waar geen mens zich natuurlijk wordt willen te sterven. Wo wordt dat liggen? Wanneer die obituary gelezen wordt en door geschreven weer, dus wie we in een stad, in zo'n neighborhood, in de back alley, doodgevonden. Wordt het niet wel, nee? Dat heet zich niet zeer respectvol. Jezus starf buiten de stad, de plaats waar de eerste mensen, de eerste criminals, worden gerecht en doodgemaakt. Dat waar hij sterven deed. Hij nam dit op zich, hij weelde zich dit. Over al dat wat hij had. En nu zegt hij het hier, in Filipper kapitel 2 zegt hij, vers 5, zo'n aanstelling als Jezus Christus had, zullen we ook gaan. Niet om ons zelfs bezorgd te zijn, wat mensen van ons denken, wat voor stand we hebben, maar immer aan dat denken, immer aan andere mensen denken, aan ihre bedürfnissen. We lezen het te tien dat Jezus zei dat er weer zoveel mensen rum, weer zoveel bedürfnissen, dat hij zelfs niet tijd had om eten. Hij zei niet, mijn office hours zijn van klok 9 tot klok 11 en dan van klok 2 tot klok 4. Irgendeine tijd, wo immer, en dan wordt er zijn bedürfnissen werden. Wanneer hij de bedürfnissen zag van andere mensen, hij stopt iets in één ruut. In kwam, in deint, in geeft zich aan. En Johannes 13, vers 15, had Jezus een bijzondere tijd gepland met zijn jonge taub, wilde dat overal met een taub gaan. Dit weer dat jaarlijke vast, wat de Joden jeder jaar vieren deiden, wo zij zich erinnern deiden aan wo God Israël erleist had uit Egypte, waar hij had dat lam geslacht, dat bloed onder der aangewend en met brood aangeef en vlees even 4 gereisd, gebakt. Wo ze dit eten deiden, jeder jaar te zich erinnern daaraan. En zo dit was een bijzondere tijd. Hij had zijn dingen geschickt, rijdt te merken, dat ze kunnen dat mol door taub eten. En hij zei te zijn dingen, ik heb een groot verlangen. Verwens die checkte, dat is de tijd, maar ik wilde taub zijn. Ze hadden alles rijdt gemerkt. Die we hier even de was kwam, bij de deur, in een handdoek, rijdt gelegd, wilst hij weg van waar zij dingen deden, wie dat wanneer we naar Jön komen als een gast, toen wordt de geringste
wordt uitgesteld zijn bij de jast op te nemen, de er show auf te trekken en de er feit te waschen. En dan wordt de Herr van dat hem de nen krijgen, te zetten krijgen, een das krijgen. En dan wordt hij bedankt worden. Zo worden bijzondere jast opgenomen worden. Zo hebben we alle recht gemerkt. De jongen hebben weer gegaan, zoals hij gezegd had het recht gemerkt. En ik heb ze nemen. En jij zegt, ik heb voorwaarts gekeken. Nu, deze tijd, dit maal met je taub te eten. En als ze weer naar je komen, die we kunnen bij de rijden, ten einde show optrekken van een feit, en de feit te waschen. Ze gingen alle voorbij, de kwam stond met water, dat handdoek leeg door, maar iedereen ging voorbij. Kennen we wel, nou, we zijn weg door gaan, hadden ze juist alle gereed en zich in een andere nacht gestreden werden voor het raadste zijn en dat er God is. Dit wie niet eher plan oder eher weg van wat zij dachten, wat somebody hoog oor zijn en er God is, zich wordt met afgeven. Zo wie het afstappen, leer je als al die anderen. En deze staat dien met de geringste dienst, wat er uitdenken kost. En zoals Jezus bij de dashram zat met zijn jongen, en ze dachten, er rennen alle aan. Dat had niks zo aangevangen. Something we are missing. En Jezus nam de kam en dat handdoek en ging ram en was al de feit. Du bewijst zich met dat hij zich erniedrigen dat nog leer als die gingen. En hij diende met het geringste arbeid. Wat de geringste diener wordt schuldig zijn, wat deze arbeid wordt zijn, en een hem te doen. En dan zegt hij in Johannes 13, vers 10, ik heb jullie een bijspel gegeven, dat je ook zo doen als ik jullie gedaan heb. Wat immer dat mocht zijn, dat geringste, dat leerste, dat wat niet aangezien is, dat wat gleich veel geloofd wordt, dat wat niet een heel het loon voert krijgt. Die dingen, te dan zegt ik ga jullie een bijspel gegeven. Ik ga jullie gewezen, waar het moet. Te dienen. En in Matthäus 20, vers 28 zegt hij, wil de mensen zien ook niets zich bediend, de mensen zien keimlich zich bedienen te laten, aber te dienen en zijn leven hand te geven, vele lustigheden. Dat is actually niet gekomen om hier nu op deze eerd geloofd en je opgehoven te worden en je prijzen te worden zoals hij dat moet weten zijn. Hij is actually gekomen niet met bedienen te laten, maar te dienen. Dat is wat hij gekomen is. Dat is wat hij zich erniedrigd had. Dat is wat hij had Menschengestalt aangenomen. Om te dienen. En dan zei hij, ik heb je een bijspel gegeven. Waar dat te doen. Ik heb je niet eens gezegd waar je dat zal doen. Ik heb je gewezen wat dat meint. In Marcus kapitel 9, vers 35, zegt hij dat Jezus zat zich doel en roept de 12 en zei, wie de grootste zijn wil, moet zichzelf als den geringsten stellen en allemans deiner zijn. Weet je, Rick Gottes schafft dat kracht het gegendeel als het in de wereld richt dat. En de wereld Rick, wie grootste zijn wil, die moet zich even heven over alle anderen en alle anderen kriegen om te dienen. Dat is Rick Gottes als de kracht het gegendeel.
Dat was dan wel, dan moet ik onder de andere alle handstellen in ten jeden een te nutzen leven. De andere mensen genoten leven. Dat is wat het meint, groot zijn im Himmelrijk. Dat is wat God voor groot aanzien deed, because dat is wat God deed. God stelt zich den Menschen gelijk en dan als een mens erniedrigt hij zich en dan gestalt aan als een dienaar en ging ganz bad oen en waschte er feit. Sagte, dat is wat het meint. Dat is wat het laat. En Gottes Reich werkelijk groot te zijn. Dat is wat God aanzien deed als wichtig, als groot. Dat wat wij aanzien als gering en licht en niets. Wo wir nicht abachten, wat wir nicht für groot aanzien doen. In 2 Timotheus, Kapitel 2, hat ein gutes Bild, Paulus ein gutes Bild verstellen zu Timotheus, wo sie können reinmerken, den gouden Deenst. En dit is voor ons geschreven, wo wir uns können reinmerken, den gouden Deenst. 2 Timotheus, Kapitel 2, fang an, Vers 19. Sagt über Gott sein fester Grund bleef stehen und hat diese Anschrift. Sie Gott sein Plan, Gott sein Weg, der verändert Gott. Sagt Gott sein fester Grund, der bleef stehen. Wo Gott das angeführt hat, so bleibt das. Sagt der Herr kennt die Sünde, und wer immer sich zu Gott sein Namen bekannt, soll sich von aller Ungerechtigkeit freiholen. Kijk so, als Jesus sich ganz handgeeft, die vor sein Willen zu tun, sagt wer immer Gott sein Namen bekannt, wer sich ein Christen hat in unserer Welt, sagt soll von aller Ungerechtigkeit sich freiholen. Wo wir? Wils, er ist nicht beroopen, zu der Ungerechtigkeit, aber zu der Gerechtigkeit. In deiner Dad, dort, wo heute beroopen ist. Wenn wir in deiner Gottes sind, dort meint dann, dass wir dann dort, wo er heute uns beroopen hat. Wir don't nicht ans eine denken, wir leben nicht ans eine Leben, nur ans einen Willen nur. Und checken wir, hoe naar andere ons worden bedienen. Nee, wir geben uns aan und wir geben uns Hand zu der Gerechtigkeit zu dienen. So, Nummer 1, die Ungerechtigkeit muss wir zu sie leiden. Unsere eine Weg, unseren einen Weg zu sie leiden. Doch wenn wir von hoch an sein, was wir anerkennen, dass ein Gottes Recht ist, das gehen soll. Wenn wir wollen groß sein, müssen wir es erniedrigen. Müssen wir uns Hand geben zu dienen. In Vers 20 sagt er, in een groot huis, hier is een groot Beispiel, sagt er, in een groot huis sind nicht bloß goldene und silberne Gefäße, aber auch Gefäße von Halt und von Leim, von Erd, von Blatt. Einige sind zu ehrenvolle Dinge gebraucht und einige gerodet jeder. Sagt er, ein großes Haus. Da sind viele Gefäße bei. Nicht mehr bloß goldene und silberne, aber sagt er auch, sind von Erd, von Halt, geringe Gefäße. Und sagt er, wenn irgendwer, in Vers 21, und wer sich von dort reinigt, dort nicht zu ehren ist, wird ein Gefäß zu ehren sein. Dort du geherrlicht in Reid ist, dort der Meister zu alle gute Worten brücken kann. Er sagt, der Meister von dat Heim, der wird ein Gefäß nehmen, ob das von Gold oder Silber oder Halt oder von Erd ist,
Die wordt in je feest nemen wat du rein is. Wat du gereinigd is van alle onreinigheid. En dat wordt hij te eerbare dingen broken. Te eerbare dienst wordt hij dat broken. Nou, wanneer we ons zelfs onzeker doen, wat is ons uitblik van onszelf? Zijn we van goud? Zijn we van zilver? Vielleicht zijn we van hout. Of vielleicht hebben we stoven, wie sagt man, van Erde. In je feest van Erde gemerkt. Van lijm. Wat immer je feest wie zijn. Hij zegt, wie immer zich wordt reinigen, van alle eierreinen, van alle eierrechte vrijmerken, die wordt in je feest zijn, wat de eerbare dingen worden gebruikt worden. Dat wordt de meeste, dat wordt gebruikt. Even wanneer het ook een geringet je feest is. Eerstlich, in je feest, als dat een golden of zilveren is, of wat immer het is, dat moet rein zijn. Wanneer het niet rein is, dan kan het niet de eerbare dingen gebruikt worden. In Galater 5, vers 13 zegt hij, Brüder, jullie heeft Christus ter vrijheid verholpen. Vrijheid van wat? Vrijheid van schuld. Vrijheid van slaverie. Vrijheid van ongerechtigheid en van onreinigheid. Christus heeft jullie ter vrijheid verholpen. Hij heeft het meerlijk gemerkt dat we kunnen vrij zijn. Zegt hij, bloos brukt die vrijheid niet, dat vlees den willen te laten. Denk zo, dat zij weten dat je aan God zijn. Denk zo, dat die wat je denkt, dat die God zijn leven ervaren en den dat je denkt. Niet in dat je bedenkt laten, maar in den dat je denkt. Zegt hij, dit is wie Beroopen. Dit heeft hij ons vrijgemaakt. Van de slaverie, zodat we kunnen aandienen. Weet je, eerst wie we skloven te den vriend. Eerst wie we skloven te ons vlees. Dus hij heeft ons vrijgemaakt, dat we aandienen kunnen. Wat je we aandienen? Krijg zoals hij dienen deed. Hij deemutig zich, wordt een knaag, als een knaag, stapt herauf, en dat de geringste dingen. En daarmee bewijst hij God zijn leven. Doordat ervoeren de mensen dat God aan leven deed. De wijze mannen die dachten, voor sure, ik wil een palace zijn. Maar zij vonden den bloos in een geweineld huis. Met zijn moeder. Als een geweineld kind. Niets niet bijzonder verbieden om te zijn. De engel, als die hoort dat zeiden, dat de Messias geboren weer, weet je dat teken, wat die geven, omdat ze de woorden verzeker weten dat dit hij weer. Die zeiden, je wordt een kind ving en een krab leggen en wingelen ingewikkeld. Hij zei niet dat, wanneer je wordt dichtbij komen, dan wordt het wordt zo dagen. Dat wordt zo de glorie zijn, zo de herrlijkheid zijn, dat wordt zo dagen, dat wordt je geen trouble aan te vingen. No. Dat je klaar zo als in je weinende kind, wie geen onderscheid te zijn. En hij zei, dit wordt het teken zijn, dat dit hij is. Je wordt een vinger en wingelen ingewikkeld, en die ligt in de krab. Doe om waar je dat kan. En dat is niet. Dit is dat bijspel wat God voor ons gezegd heeft. Voor wie ons zullen erniedrigen. Voor wie ons zullen reitmerken. En reitmerken loten, vrijmerken loten. Zodat we aandienen kunnen. Weet je wat je wel een arbeider aanneemt? Je vindt somebody wat er immer available is. Te alle tijd, wanneer het fehlt dat hij right is te komen. En je doet een interview en
met een wat ooit heeft had van arbeid. En die heeft bij alle soorten bedingingen. Dan zegt hij, ik ga hier een part-time job, dit ik doe. Dan ga ik hier nog wat, en dat is onbestemd, maar wanneer dat opkomt, dan moet ik reizen doorver. Wil je zo'n soort aannemen dan? Van jullie samen veld, wat de Emma rijdt weer, van Emma dat veld te doen? Nou, je wil zeggen, nou, dat is erst niet rijden ver. Zie, Jezus sagt, keine Bedingungen nicht, als hij kwam. Hij zegt niet, wann zo en zo en zo, dan wordt je even nu denken, dan wordt dat schon een beetje zijn of mij dat past. Of mij dat onständig laat. Nee, hij trok zich dat uit. Naar mensen gestalt aan, en kwam en diende. En hij had de instelling dat hij wirklich bediend zijn. Dat is niet wat hij gekomen is. Dat is niet waar hij naar chicken deed. Maar hij kijkt immer naar je gelegenheid te dienen. Zo dient hij. En 1. Petrus 2 vers 21 zegt er, dit is wat God junt beroopen heeft. Dit is wat God junt ons alle beroopen heeft. Wils Christus ook verjunt je leden heeft en junt door een voorbeeld gelaten, dat je in zijn voetstappen gaan zal. Hij heeft ons niet bloos gezegd, wat we dat doen zullen. Hij heeft ons gewezen, wo dat laat, wat we doen zullen. En zegt hij, hiertoe heeft hij ons beroopen. En Jezus zei te zijn jingen, als hij een dag door die barm waren bij Samaria, die gingen naar de stad en kochten brood. Ik weet niet wat voor een zware titel waar je had gaan eten te vangen, wat er rein genoeg weer, wat zij als Juden eten kunnen, wil dit weer. Juden, wat ik met Heiden top gefried hadden. En zo we zeggen, je mist het volk. En een noem wat zij voor die brokken deden, wie hoen. Die werd blik getaald met hoen. Hoen weer arreine tieren. Er de tijd. En wanneer we gingen en starten aan eten te kijken. Jezus bleef te bij barm. En als hij te bij barm weer kwam de vrouw. De vrouw en deze cultuur die ooit zijn als veel leer als een man. Nou, dat is niet biblisch. Dat is niet wat God dat gemerkt heeft. God zegt, hij maakt man en vrouw en zijn evenbeeld. Maar in deze cultuur, waar Jezus weer, daar waren die vrouwen ooit zijn als leer, als wenja. En als hij erbij barm luid, kwam de, zegt hij, een Samaritische vrouw. Wie niet bloos de vrouw, dat weer nog een Samaritische. Vielleicht weer dat een Jüdische, wat zich had met een Samariter bevrijd. Vielleicht weer dat een Samaritische, wat zich had met een Jüd bevrijd. Ik weet niet. Was weer een Samaritische vrouw. Het is een woonbank tussen mensen. Jezus wist aan deze vrouw aan. Hij erniedrigt zich en vroeg die nun drink water. De vrouw die weer zo surprised. Eerst ligt dat een man armoed vrouw. En daarna dat zijn een Samaritische vrouw weer en dit een Jood weer. Dat hij armoed vrouwen. Wat je een Jood moet ik niet verarrangen. Met een drink nemen van een Samaritische vrouw. Jezus zei te haar, wanneer du wist wie ik ben, dan word du mij gevraagd aan en ik word die gegeven aan.
Leven in het woord, dat wat Andy wordt en barm en ever aan de barm zijn en dat die niet meer darsten wordt. In Jude, een Jüdische man, niet was een Jüdische man een profeet, als wij dat onzag, bouwt haar aan, leven je het woord dat te geven. Johannes 1, vers 12 sagt, dat hij schijnt zijn ene naam namelijk op, om zoveel als aan opnemen, dat juist hij mag Gottes Kind te worden, even de Samaritische vrouw. Weet je, Jezus wie gekomen ten dein. Dit bracht aan zo'n vrede, zo'n ervulling. Dit is de vrouw die raantreder staat. En Jezus had er al gewezen, dat zij wie een amoralische vrouw, ze had 5 mannen gehad en nu woont ze met een top op weinig mooi man. Dus zo opgemest als het mooi worden kan. Maar deze vrouw die raantreden staat en zegt de mensen, ik ga een profeet. Kom, check dat dit niet de Messias is. Die heeft mij alles gezegd van mijn leven. Die weet aan mij aan en die geeft aan mij wat raam. Als Jezus te barm als komen gingen treden, hadden ze werkelijk bij het tijd wat eten gevangen, wat er vielleicht wat rein zijn, wat een Jude wat eten kan. Zegt Jezus, ik ga eten wat je niet gaan weten. Mijn eten, wat mij ervaren heeft, wat mij moed en kracht heeft, wat mij excitement heeft, is den voor zijn wel te doen. Hier had hij gezien, een wat te doen, een vrije veel gevangen, wat er veelde te doen. Wat er water veelt. Water is het de ganz basic need wat een mens heeft. Du hast geen bedürfnis wat du en ik hebben als fysisch, wat er meer basic is als water. Du kannst nog ohne eten, nog 41 of nog 51 Jahre nog leven, aber nicht ohne water. En Jezus kwam en bood hij aan de grootste bedürfnis wat hij had te ervullen. Jezus zei, mijn eten is, den voordat zijn willen te doen, nu viel hij zich ervuld, because hij had de ganz lichtste persoon wat hij gevangen had, zo'n persoon wat niet meer würdig zich veilen deed, en in dezelfde tijd vandaag de woord te komen, wat de meeste mensen willen komen. Want er wordt een line-up zijn. Dat is geen midden am dag. Want het heet weer, want zelfs China wordt een woord komen. De anderen worden die s'morgens of geen oven komen. Nu had hij deze vrouw dat gedeint. En daar vond hij ervaring aan. Hij zei, ik heb brood waar je niet meer aan weten. Mijn brood is den voordat zijn willen te doen en dat te ervullen. Daar vond hij ervaring aan. Niet van alle mensen kwamen en zeiden, oh, die heeft zoveel goud gedaan, die heeft zoveel kracht, dat we die ons kan ik niet. Dat willen we umsonst welfare hebben. Die kon jede dag aan brood nemen. Die zeiden dat bloos gebruikt dat en dan kunnen de duizenden ook al eten. Dit wordt nou dat kan ik zijn. Dan worden we niet meer schaffen daar, dan hadden we free food stamps. Nog beter als food stamps. Dan hadden we het eten al voeds door. En Jezus slikt zich weg. Dat is niet hoe hij gekomen weer. Hij is gekomen. Om te geven, om te dienen. Te houden. Daar vond hij ervaring aan. Zo wat gaan we? Wat gaan we dienen? Wat gaan we werkelijk groot zijn en God zijn rijk? Weet je, dat is niet zeer complicated. Dat is zeer einfach. En 1. Petrus 4, vers 9, der ich auf, sagt wo wir können, deiner sein. Sagt nehmt ihr ein Jast ab. Dat is niet zo complicated. Wat voor een jast? Bijzonder jast? Al je zijnde mensen? Nee, de geringste.
Jesus sagt, wenn jeden Fast merken, wenn jeden Fastbar, vielleicht ist das, wo der Plautdietch will sagen, wenn jeden Fastbar reinmerken, sagt er, dann lot nicht so eine an, was die doch weiter wollen anladen. Lot so eine an, wo er nicht mal die Gelegenheit haben, die ihn trägt zu tun. Der geringste. Lot die an. Sagt er, wo je Lohn haben, im Himmel. Sieh, das ist, wo Gott das hat. Hij heeft de dag wat am nüchtlich treiben, wat er rein nüchtlich mal han am treit te geben. Sagt er, sieht gastfrei. Nehmt Gieren jast ab. Nicht, weil, lecker ist von das China erst, was die Welt nennt zu nehmen. Das soll wie doch wohl. No, nicht mit so einer Anstalt. Das ist Gieren. Seid das auch, das ist Gottesdienst. Sagt er, was immer je han für mich getan, was immer je han für den Geringsten getan, habe ich zu mir getan. Sagt er, was haben die Reichstag sein? Weil es ist sehr complicated. Wenn wir wirklich dein wollen. Das ist bloß schwer. Das ist bloß 100% je in unserer Natur. Du weißt, das ist schwer. Aber das ist gleich complicated. Das ist was jeder einer tun kann. Even die Jungen, die bloß hat, sie die eine Lunch mitgebracht, als sie Jesus kein Horchen. Die wir wirklich bloß sehen, ein paar Sandwiches abzugeben, sie das Fischfilets abzugeben. So dass Jesus sie die Hand kann. Der hat nicht haben gesagt, oh, wenn die das verstehen, dann wollen die mehr trinken, dann wollen die uns auch noch kriegen. Und wir nicht das versprechen. Es sagt nicht, dass er noch ein Lunch mehr hat. Er sagt, das ist, was er hat, dann ist wirklich das abzugeben. Jesus brückt dort. Für mir dort, sehen dort, brückt dort und jäft dort aus, so dass er alles zu eten hat, even das Jung kann auch eten. Aber nicht euer, er dort hat, abzugeben. Weil wir gleich ein großes Ding. Dass wir ein kleines Ding, aber wir ein schweres Ding. Wir haben wir nicht gesagt worden. Er hat keine Garantie, dass er würde das für das Trick kriegen. Aber er will wirklich das abzugeben. Sagt er, nehmt jeden Jast ab. Das heißt nicht, wenn ihr ich hab verlassen und wenn ihr durch eine Breite merkt, wenn das schwer ist, wenn das ein Sacrifice brücken wird, wenn es wirklich ein Opfer ist, nehmt jeden Jast ab. Das will wie Gott deinen kann. Das will Jesus deinen. Er nahm den Menschen ab. Er sagt, wer mich hammt, wir haben mich hammt, sagt er, wollt nicht trickstehen. Ich wollte nicht sagen, von der aus meiner Office soll tau. Ich da muss noch Feier. Dann sage ich vor dich. Wo ich ein Appointment merken von der anderen Zeit. Jesus sagt nicht so. Even wenn er selbst die Zeit hat im Erden, er sieht er nicht auf. Er haupt er. Sag, in jeder, Vers 10, 1. Petrus 4, Vers 10, sagt, in jeder soll seine Gabe, die er gekriegt hat, brücken den Nächsten zum Gute zu dienen. Deine und meine Gaben habe ich nicht gekriegt für unseren eigenen Nutzen. Die Kraft, was Jesus gekriegt hat, was Gott am Leben hat, aus dem Deiner, aus dem Schnarch, der braucht er nicht für sich selbst. Der so tun, der Brot am Ute in der Wüste und sagt, sei bloß zu diesen Steiner, sie sollen Brot worden und dann hast du eten. Er würde nicht die Kraft brücken, was Gott am Leben hat. Er hat es getan, aber er würde die Kraft nicht brücken, um sich selbst in die Nacht zu kriegen. Er hat das auch geschrieben. Ein Mensch lebt nicht bloß vom Brot allein, aber von jeder Wort, wo die Gott ihm kommt. Er sagt, das ist mein Brot. Das will ich von leben. Physische Brot für meinen Körper, das ist eine Nebensache. Das ist gleich so wichtig. Das kann auch warten. Hier wird viel wichtiger. Sagt er, wir sollen so als gute Verwalter mit Gott seine Gnaden geben,
true omgaan. Wat Gott uns gegeven heeft, zal wie brücken für allgemeinen Nutzen. Für andere Menschen eher genoten, nicht für uns selbst. Dann Vers 11, gibt noch wieder Erklärung, wo wir kann dein sein. Sagt er, wenn wer redet, dann soll er so reden, als Gott sein Wort. Nicht sich selbst proben, so wer es Hand zu stellen, dass ich all die Antworten fragen, mir bloß. Oh, wenn er mich wieder fragt hat, dann würde er da der Ort kriegen. No. Sagt er, wenn wer redet, dann redet so als Gott sein Wort. In anderen wird so, dass Gott die Ehre verkriegt. Jesus sagt, ich rede nicht mit der eine Wort. Bloß so, was ich von den Vater hier, dort rede ich. Sagt er, und wenn wer denkt, dann mit der Kraft, was Gott versorgt. Nicht wie dann so eine Kraft sein, oh nicht, weil von der Fall ich mich energetic, von der kann ich das tun. Oder von der Fall ich mich nicht really know, von der weiß ich nicht. Nee, mit Gott seine Kraft, was er jaft. Seine Kraft, die wird vollkommen in unsere Schwachheit. Wenn wir uns auf Arm verloren, dann jaft er uns die Kraft, dort auszuführen, wo er uns beroopen hat, die geringe Diensten zu tun. Und dann kriegt heute ihr dafür in Lothar, kriegen wir eine Belohnung dafür. Wann wir dort haben, zurückgetan, so ist es arm. Noch wieder sagt er in Epheser 4, Vers 29, wenn ich komme zum Reden, wir sind immer sehr leicht zu reden. Vielleicht reden von anderen Menschen, reden über andere Menschen, reden hinter andere Menschen. Aber Epheser 4, 29 sagt er, reden nicht, was den Nächsten schaden kann. Was habe ich dein? Sagt er, red bloß dort, wo dich die geholpen worden, die jün hören. Ich habe mit unserer Welt. Es ist gleich complicated. Was vorsichtig sind, Dinge zu reden, wo andere Menschen abbühen, wo die helfen wollen. Nicht, wo die doldrecken wollen. Wenn wir mit Gemeinschaft haben mit anderen Menschen, und wenn die vor sich sind, die verloren, wo fühlen sie sich? Sind die bedreckt? Fühlen sie sich ja noch kritisch, oh, aber Jana hat den so viel Schlechtes getan, und die hat den nicht Anerkennung gegeben, und Jana hat seine Arbeit nicht getan, und alles der Fall wird so kritisch über andere Menschen. Es ist dort, wo Menschen sich fühlen, wenn sie in uns jeden Wut gewahr sind. Oder sind es so aus der samaritische Früh, wo die excited sind, und rangehen sein und der Heichmut. Das hat mir gesagt, krieg, was mir fehlt, krieg, was mit mir steht. Kommt, seid mal auf, das nicht der Messias ist, das nicht die Wahrheit ist. Ganz einfach, mit Menschen abnehmen, mit dem Wort, was wir reden, mit dem Dienst, was wir tun, dadurch bewiesen, wem wir angehören, wem's deiner wir sind. Dort sagt er, sind wir beroopen. Dort hat er uns geroopt. Dort hat er uns gewählt. Wie sie sagt, ein Tag wird er alle Tauben beroopen. Und dann wird er feststellen, da wird er wirklich zurückgereicht und wird er zu dir sagen, ich bin hungrig und ich gebe mir zu essen. Ich bin nackig und ich gebe mir Kleider. Ich bin krank und ich kann besorgen mich. Ich bin im Gefängnis und ich kann besorgen mich. Sagt er, da wollte es den Menschen zu sagen, Herr, wenn er wie dieses dit sein sind, die kommen, sagt er, was immer je haben zu der geringste getan, habe ich zu mir getan. Und dann sagt er, was er in Lohn sind. Sagt jeder mit wenig, mit kleinen Dingen, trüge was, und nu wird in große Dinge, ewige Dinge, unvertrüht worden. Ich denke, was wir es feststellen können, was Gott reingemerkt hat, für die, was am leben. Was ist der, was am leben? Der wird am demütig, treuartig, dein. Krijg zoals Jezus ook dein deed. Weet je, wie dürfen Gott in Amt haben? Wie dürfen Gott eingestellt sein von Menschen, um zu dienen
zoals Jezus dein deed. Und du hast einen Platz, du hast eine Verantwortung, wo Menschen ans Anstellen werden. Aber die, was angestellt sind, sind nicht die Einzigen, was die Gelegenheit haben und was die Verantwortung haben zu dienen. Und jeder einer von uns sagt, so als sie uns die Gaben gegeben haben, soll wir treu sein in dienen. Was hat Gott dir anvertraut? Moses sagt, er ein bisschen stark. Gott fragt ihn, was hast du? Er sagt, ein bisschen stark. Wie alles, was er hat. Das Junge, der hat ein bisschen Lunch. Was hast du? Bist du willig, dort zu brücken, den Raub zu erfüllen, wo Gott dich zu beroopen hat, in deiner zu sein, zoals Jesus selbst auch in deiner wir? Doortau hat er uns beroopen in uns ein Vorbild gelassen, dass wir seine Fußstapfen nu folgen sollen. Laten we het beten. Dankzij Herr Jesus für zo'n gouden Beispiel, wat du ons hingelaten hast, wat die alles kosten, wat du hast. Du musst alles zu sie leihen, alles aufleihen, in die ganz erniedrigen, ganz beungen. Dat die wellig wirst feite waschen. Wellig wirst Menschen, wat er sehr prast euch sein werden, te dienen. En du en hast du eine Freude. Du en falls du die erfällt. Even in dem, dat du dein Leben gibst. Op een Weg, wat sehr prast euch sein wird. Dankzij Herr, für uns zo'n Bild verstellen. Help uns, dat wir auch würden, uns die ganz Hand geben, en zeggen, hier zijn ik, Herr, schenk mij, bruk mij, tot het geringste, tot het leegste, dat wat slecht aangezien wordt, dat wat mensen niet meer anerkennen doen, dat we geen dankzij voor krijgen hier. Die door en terug doen. Dan hebben we ook de verzekering, dat in die dag van we worden verlies staan, waar we een loon krijgen van die, wil je doen hebben zoals du gedaan hast. Dankzij Herr, voor de genodensgaven, wat du ons gegeven hast, wodat we die dein kennen. In Jezus' Namen, Amen.